hier het windkanaal, waar de lucht aangeblazen wordt, hè, naar de drie balgen die daar liggen. Gebruik je dat niet, dan pak je deze pompen met de hand. Dan zuigt je lucht. Deze plek wordt opengetrokken en de lucht is in de baas. Pomp je niet, dat sluit niet af. Dan kan er dus ook geen wind verloren. Beste vrienden van Sint Laurentius Schoonzee, beste sympathisanten van ons Bremse Orgel, in naam van onze parochiepriester, eerwaarde heer Emmanuel Idiomi, in naam van de kerkraad Sint Laurentius Schoonzee, en in naam van onze vereniging Vrienden Sint Laurentius Schoonbroek, mag ik u allen zeer hartelijk welkom heten en u danken voor uw komst naar het plechtig inspeelconcert van het Bremse Orgel. Het Bremse Orgel heeft, zoals jullie weten, een zeer respectabele leeftijd en ook al een behoorlijk leven achter de rug. In 1675 is het orgel gemaakt door Blasius Bremser voor het klooster van de Cisterciënters van de abdij van Nazareth in Lier. Maar de Franse revolutie was een spelbreker, want de kerk van het klooster werd afgebroken. In 1803 heeft de toenmalige kerkfabriek van Sint Laurentius Hulmarsdonk het orgel kunnen aankopen voor 280 guldens. In 1966 is vanwege de uitbreiding van de Antwerpse haven de kerk van Hulmarsdonk gesloten en afgebroken en is het ontmantelde orgel opgeborgen in het begijnhof van Antwerpen. En het was pas in 1990 dat de eerste fase van de restauratie afgewerkt kon worden. September 2016 was de start van de laatste fase van de restauratie, die dan toch nog 2 jaar duurde. En vandaag, nadat het orgel een jaar lang al zijn de registers heeft kunnen uitproberen, hebben we jullie dus uitgenodigd voor het plechtig inspeelconcert. En zo dadelijk zal Peter Walker uit Innsbruck voor ons een aantal wondermooie stukken spelen. En musico Gerard de Swerts zal dit inleiden. Kort daarna is een kort dankmomentje waarna we jullie uitnodigen voor onze receptie met koffie en taart en een lekker biertje. Maar eerst wil ik aan eerwaarde heer Jeff Bazin, degen op rust,
Gezegend al die hier samen is, in naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Goedemiddag, beste mensen. Zingen is tweemaal bidden, dat wordt zo gezegd. En dat geldt zeker ook voor de muziek van zingen. En misschien nog meer zelfs voor kerkelijke muziek van de morgen. Dat gaan we klagen en huwen, smeken en danken. Het kan stil mediteren en uitvieren. Het ondersteunt de voorganger, wat het geloof en de gemeenschap. Het is een eigen kleur bij iedere levensgebeurtenis. Zo heeft een orgel iets sacraals, iets heiligs. En het is niet meer te denken in onze kerkelijke liturgie, ondanks de veel moderne media die ook een plaats hebben in de liturgie. De diepe klankkleur van een orgel is niet te overtreffen. Zo is een orgel een zegen en boogwerk ook zegen, omdat het kleur, warmte en diepe rust mag geven. En zo vast naar wij. En laat ons bidden. Jezus zegt: zie, ik sta aan de deur in de klop. Als mensen mijn stem horen en de deur openen, zal ik bij hen binnengaan en met hen maaltijd houden. En zij met mij. Dan bidden wij tot u, Heer. Kom in ons midden. Vul dit huis met uw aanwezigheid. En wees ons metgezel. Nu we hier samen zijn in uw zegen vandaag over dit orgel, over de mensen die er spelen en over de mensen die mogen genieten van de klank. Dat dit alles mag blijven spreken van de los die u toebehoort door Jezus Christus, uw Zoon, onze. Een lezing uit het boek Jesaja. Zegen moet u op de Heer vertrouwt, wiens toevlaat Heer is. Hij is als een boom geplant aan het water. Zijn wortels reiken tot een rivier. Hij merkt de komst van de hitte niet. Zijn bladeren blijven altijd groen. Tijden van droogte delen hem. Steeds weer draagt hij vrucht. Halleluja, loof God in zijn heiligdom, loof hem in zijn machtige uitspraak, loof hem om zijn machtige daden, loof hem naar zijn geweldige grootheid, loof hem met bazuingeschal, loof hem het hart en cyper, loof hem het tamboerijn en rijdans. Looft hem het slaatspel en de fluit. Looft hem het klinkende cymbalen. Looft hem het schalmende cymbalen. Alles wat adem heeft, loof de Heer. Zowel in het eerste stukje uit de Bijbel van de profeet Jeremia, als in Psalm 150, kunnen we iets beluisteren over het orgel zelf. Jeremia zegt dat bij de luisteren van de klanken dat alles de mensen doet wegdromen. Orgelklanken doen wegdromen, maar wel in Gods nabijheid. En op Psalm 150 zegt hoe dat klanken een enorme rijk hebben, hoe dat ze vele instrumenten tot leven hebben. In die geest willen we niet in orgel zegenen. Heer, zegen van God, teken van eenvoud en frisheid, teken van scherpte, teken van wat er bij de intocht van Jezus in Jezus. Hier wil ik het orgel zegenen, zodat het wordt een zegen voor mensen.
Heer onze God, in het oude werk in deze tijd klanken om u toe te zingen. Wanneer we hier als gemeenschap samenkomen op zondag feestdag. Bij rouw, bij vreugd, verbonden. O mijn liefde, en of zoveel meer klinkt, heb ik ook. Een teken van goedheid die ruimte schijnt. Kom, met uw zegen, dan over. Laat ze klanken blijven spreken van uw nabijheid en uw proberen tot uw zin. En bidden we samen, onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heel ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals we wij vergeven aan onze schulden. Welke muziek op dit instrument heeft geklonken,
kunnen we geen eenduidig antwoord geven. Toch zijn er elementen uit het verleden, uit de muziekgeschiedenis van onze gewesten, die ons enige informatie kunnen verschaffen. Sinds de 16e eeuw kwamen er in onze streek tal van geschreven muziekvertalingen tot stand. Het was gebruikelijk dat amateurs, leerlingen en zelfs beroepsmuzikanten eventueel voor hun leerlingen een klavieralbum aanlegden voor persoonlijk gebruik. Daarin schreven ze geliefde muziekstukken op het gehoor of uit de herinnering neer, ofwel kopieerden ze die uit bestaande verzamelingen. Daarbij werd het muziekstuk meestal in een eigen bewerking opgetekend, want de scribent harmoniseerde de bestaande melodie en varieerde die dikwijls. In die muziekverzamelingen vinden we muziek van componisten uit Spanje, Italië, Engeland, de Duitsstalige gebieden en de Nederlanden. Zo zijn er verschillende klavierhandschriften bekend. Ze hebben een gelijkaardig repertoire dat vaak bestaat uit psalmen, maar ook dansen. Dus niet alleen religieuze muziek. Ze hebben veel gemeen, deze handschriften. Enkele voorbeelden. Een van de vroegste voorbeelden is het Suzanne van Zoog manuscript uit onze gewesten. Suzanne van Zoog was een koopmansdochter die van Antwerpen naar Engeland is gegaan. En zij heeft een handschrift samengesteld en gedateerd op 1599. Het Leningrad manuscript van de tweede helft van de 17e eeuw, dus ongeveer de tijd van het Bremsenorgel. Eveneens ook het Kamphuizen manuscript, het Kressen manuscript, Anna Maria van Heijl, het klavierhandschrift van Arendonk. Arendonk misschien als gemeente, als dorp te vergelijken met Wilmersdonk. Het klavierhandschrift van Dimfna, Isabella Reines, van 1694, en ook van haar familie, Maria Theresa Reinders. Deze muziek uit deze handschriften heeft vermoedelijk op instrumenten geklonken zoals het Bremsenorgel. En onder andere uit soortgelijke verzamelingen zal Peter muziek brengen. Uiteraard ook van de Engelse virginalisten, maar uiteindelijk zijn dat ook zo'n soort verzamelingen. Er zal muziek uitgevoerd worden uit Spanje, bijvoorbeeld van Cabezon, Engeland, en de Mullenhoek, de Engelse virginalisten, de Nederlanden, het Kamphuizen handschrift komt aan bod, Jan-Pieter van Zweling uit de noordelijke Nederlanden, Pieter Cornet uit onze omdraaien, en de Duitsstalige landen zijn vertegenwoordigd door Scheid, Erbach, Vrombergen en Kerk. Het zal u misschien verwonderen dat de Italiaanse componisten ontbreken. Toch is de Italiaanse stijl en invloed vaak zeer duidelijk merkbaar, zoals bijvoorbeeld in de aria del Gran Duca van Cornet. Ook Zweling heeft een dergelijk stuk geschreven en een aantal componisten. En de Bergamasca van Scheid. Beide stukken zijn als variatievorm geschreven op een wederkerend basmotief. Alle kleuren van het instrument zullen zoveel mogelijk geïllustreerd worden door zorgvuldig gekozen registraties. Peter zal vandaag worden bijgestaan door de huisorganist Jacques Philips als registrant. Ik wil het echt niet te lang maken, dat is niet de bedoeling. Het is de bedoeling om de muziek te laten klinken. En daarom zal Peter, de organist, na het concert wensen nog ter beschikking staan voor eventuele bijkomende informatie. En ook zijn er cd's van hem te bekomen en die hij op enkele zeer merkwaardige historische instrumenten heeft ingespeeld, heeft opgenomen en die kan u bekijken en verkrijgen bij de organisatoren na afloop van het concert. Ook zal de mooie publicatie, het mooie boek, daar te verkrijgen zijn van het instrument dat u vandaag voor het eerst officieel zal horen. Tot slot, volgende
Peter met zijn muzikale redenvoering beging, wil ik nog even de predikant, vertaler en kerkhistoricus uit de tijd van de Bremse orgel, Jacob Revius, citeren en interpreteren. Het orgel is een beeld van het leven hier beneden. Veel pijpen staan er in verdeeld in haar geleden. En ieder heeft zijn plaats. In ieder zijn geschrijf. Het leven van een mens moet zich binnen de sfeer van het schone bewegen, omdat de schoonheid één van de wegen is waarlangs we naar het goddelijke geleid worden. Het schone kan de bewondering opwekken en het meer bewust worden in ons aanmaken. Een modern mysticus zei eens: de natuur is God gezien door de zintuigen. De wetenschap is God gezien door het denkvermogen. En de kunst is God gezien door de ziel. De waarheid van deze uitspraak is te vinden in het feit dat in al deze sferen van handeling een onophoudelijk streven naar schoonheid en volmaaktheid aanwezig is. Ik hoop dat we bij het bespelen en beluisteren van die Bremse dieper mogen doordringen in de ware ziel. Tevens wens ik dat jullie de woorden van Bertus Haafjes in het begin van de 20e eeuw heel persoonlijk mogen ervaren. Soms gaat een orgel spelen in de schemer van de tijd. Uit zilveren pijpenkelen stijgt klinkende eeuwigheid. Overal staat garanderen. De lucht geurt als gewijd. De ziel ziet naakt dat hele uur in haar maagdelijkheid. Dan nodig ik nu graag Peter uit om het moment supreme te beleven van deze namiddag, dat we het orgel in al zijn pracht en glorie kunnen horen. Thank you.
beste mensen. Jullie warme en lange applaus geeft duidelijk aan dat we hebben mogen genieten van een onvergetelijk concert. Peter, we thank you so much for this wonderful concert here. All of us will remember this afternoon as a unique event. We like to express our appreciation to you with a book that we specially made for this occasion. The book tells you the story of this organ, and it has over 165 pictures. This is a souvenir from us to you. Congratulations. Waarvoor onze welgemeende dank.
Het kunstatelier Donaat van Overschelde uit Zelle maakte de prachtige extra houtsculpturen die we nodig hadden bij dit orgel. De heer De Velde, u en uw team willen we danken met een orgel. Mensen gepresenteerd heeft en
mede bestuur en kracht is geweest achter alles. Hugo en zijn team, een hartelijk applaus. Here you are.